rondes die we moesten spelen. Ik denk Valencia en Chelsea zijn misschien gelijkwaardig met ons. En Lille heb ik totaal geen zicht op eigenlijk wat die kunnen. Ze zijn tweede geworden in Frankrijk. Dus voor ons het belangrijkste is eigenlijk zorgen dat we na de kerst nog steeds Europees voetbal spelen. Ja, Lille klinkt minder. Heb jij dat ook? Klinkt minder, maar goed, tweede in Frankrijk geworden. Er zaten nog een paar anderen in. Ik geloof Genk er nog in zat. Maar goed, het is allemaal bereikbaar. Het is allemaal dichtbij. Dus op die manier is het leuk. Het is gaaf, nieuwe stadions. Ik hoorde net, we hebben nog nooit tegen Chelsea gespeeld in de historie van Ajax. Ik heb er bewaarde zelf hele goede herinneringen aan, eigenlijk aan die club. Ja, want Chelsea hebben jullie al gespeeld op Maan. Nee, maar goed, Lille heeft natuurlijk iets ander pedigree dan Chelsea in Europa. Ja, goed. Ik heb in Londen gewoond voor mezelf, bij wijze van spreken. Dus terug naar Londen. Engels voetbal is gaaf. Supporters zitten kort op het veld. En ja, laat maar zien. Ze hebben natuurlijk een moeilijke zomer gehad. Ze konden geen spelers kopen. Terwijl Chelsea natuurlijk altijd een club is die spelers koopt. En nu hebben ze eigenlijk op de jeugd moeten richten. Met de Youth League hebben we ook vaak tegen hun gespeeld. Dus op die manier is het wel apart om dan jongens die op een lager... op jonge leeftijd tegen elkaar gespeeld hebben om dan in het eerste elftal te zien. Ja, jij noemt het apart, maar je kent ook Sorry? Chelsea, het is ook goed voor Ajax.